een super liepweekend voor Driels. Vreed al 3 winners op het jeugd-FK en sneun kwamen er nog eens 3 titels bij in Weensum. Het zijt wat oer de liepvereniging die al jaren dwaande is de sport en alles eromheen naar een heger plan te tillen. Wij noegen oud toplieper en gastcommentator Henk Skiewink uit om mij de kampioenen van het 50ste FK na te praten. Tom. Ja. Nou zie je weer, mooi op de scootje van Hopma. Ja. Hoe hast u juist het FK beleven? Ja, dat was vooral raar, verbazing. Want ja, ik ging daarheen met het gevoel van, nou ja, Bobby die is favoriet en ik zie wel hoe het gaat. En dan aan het eind van de dag dan heb je toch weer die krans om mijn nekken. Tom Hoekstra. Wat een sprong. Kan hij hem zelf nog verbeteren? En nou pakt er helemaal de hechte in. Oh ja, ja. Daar is dan duidelijk de dikke centimetersprong in die jongensgroep. Werd wel op zitten te wachten. Ik het zelf ook net denken ken dat ik nou deze titel zou maar pakken koersroer. Maar nou, ik had het op de toto. Ik had net in voorspeld dat ik bij de jongens winnen zou. Dus ja, wel heel erg verrassend. Nou Hans en Klaske zitten we dan op het scootje. Hans, hoe hast u juist het FK beleven? Nou, in principe hartstikke mooi natuurlijk als een titel winst. Dan is dat toch ja, een van de mooie wedstrijden die is te winnen in het hele seizoen. Hans-Hugo de Boer. Maar ziet waar de sprong en dit ziet er beter uit. Dit ziet er volle beter uit. En ja, dit begint er op de liedje. Zo kennen we deze jongens. Dit kiezen echt. Als je topfavoriet binnen, dan moet je het altijd maar weer maar uitzien. En ja, als je geen topfavoriet binnen, dan krijg je wat minder spanning. En dan kan je lekker springen. En Klaske? Ja. Hoe hast u juist het FK beleven? Nou, ik vond het hartstikke mooi om te winnen. Mijn eerste titel natuurlijk, na het Friese titel. Dus dat was hartstikke mooi. Ik hier er wel wat meer van verwachten. Of wat hogere afstand eigenlijk. Ik hier net dacht dat die 1439 genoeg zou wezen. Alle eigen met jochten op Klaske Nauta. En kind zij er wat uitslenger is. Zet heuger in en ja, de bal. Wat is het verband tussen een FK en vakantie op Canada? Het verband, nou dat is wel moeilijk. Nou ja, ik zou zeggen Henk Skiewink, die had dat ik een keer die week naar Canada en hier toen ik woon. Dus dan neemt het al een Henk Skiewinkje. Dus ja, ik weet net dat het echt een verband is, maar ik heb wel lekker vakantie gevierd en het werkt toch. Maar ja, dan je met de jaren. Beide kampioen, Ja. een steltje. Dat, nee, volgens mij is dat nog nooit bad op een FK, sowieso net. Nee. Dus hoe is dat nou om met elkaar het kampioenschap te vieren? Dat was een dubbel zo leuk natuurlijk. Ja, de eerste elkaar passie toch, hè? En dan is het toch volle makkelijker. Ja. Bart, Weensum, Juster, FK, hoe hast u dat beleven? Hoe ik dat beleven? Ja, toch bijna zenuwachtiger nog als voorgaande jaren. En, waarom kan ik dat nou net helemaal uitlezen, maar ik wil juist er vooraf gaan Hans broer. En ik ben blij dat ik de eerste sprong gewoon hier. Bart Hellemold. Eerste finale sprong. Zet er het spel op scherp. Ja, ja, hij zet het spel op scherp. Ik geef hem naar de 20 meter. En nou is de wedstrijd echt hierbij. Hè. Dit is hoe we Bart Hellemold kennen. Ik ga eigenlijk nog één doel in de carrière. Dat is nog een keer de tweede zilveren pols winnen. En daarvoor zeg ik hem 3 keer achter elkaar winnen moeten. Want ja, ik hem nou net pak, dan ik hem 4 keer totaal moeten winnen. Zo lang heb ik net meer. Dus de enige kans is hem nou 3 keer achter elkaar winnen. Dus hij weer heel belangrijk. Een applaus voor Bart Hellemold. Hij wint dus maar 20 meter 82. 22 meter zit hij er nog onder te komen? Ja, hij zit er in ieder geval wel in. Maar of we erom zitten komen, weet ik niet. Ja, het hele seizoen roep ik al van ik wil graag 1 keer nog wel zo stilstaan als toen in Jaarsveld. Dan pakt hem nog. Wat bewaren ze nog van volgend jaar? Ja, wat in het vat zit verzuurt niet steeds. Maar natuurlijk, ik had dit seizoen, begin van het seizoen ga ik erop met 22 meter wil ik dit seizoen springen. En we gaan nu nog een paar wedstrijden. Dus alles is nog mogelijk. Topfavoriet bij de jongens. Bobby Zwaagman had dit FK de boord mist. Maar hij komt ongetwijfeld waarom bij de junioren. Hier op de plaats bij Hans-Hugo de Boer en zijn orden op Jut Riep. Daar wordt nog vanzelfs even stilstaan bij een bijzonder vierliep weekend voor Driels. 3 wichtige titels in 1 weekend.
Oer 14 dagen, dan zullen we weten hoe goed de drielsters dan binnen op het Nederlands kampioenschap. Maar deze buit, die is al vast binnen.